Hallo, zus naar weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Van Jonne ben ik in Huddegriep bij de Skalmei. Hier achter mij begint over een paar uurtjes Lassie Toverrock. Een festival organiseerd door een stel Huddegriepers die het wel eens wat oors wonen. Een festival met een grut verskaat om bands op de podia. Nou, dat is slaggen. Het is joen alweer de tweede editie van dit festival. En ik zal eens even jaren wat er nou alweer precies gebeuren zal van Jonne. Maar voordat ik dat doe, vertellen we eerst even wat we nog meer doen van Jonne. Nou Femke, we sjoggen bij Blue June. Die is nou druk dwanden met haar muzikale carrière en had een clip maken bij een van haar Roadhouse Session nummers. Bij Noorderwien is Louise Saitova, oorspronkelijk uit Tsjetsjenië. En Do hast een eigen clip van de kast, of net? Hoe wist je dat nou weer? Nou, dat dacht ik even. Ja, het klopt wel, hè. De kast had namelijk een naai album uit, maar als titel Dreamvlecht in de Tiet. Op dit album staan oude vestjes in een naaijaske, maar ook naaie noemers. En een van die naaie noemers, daar had de band een clip bij maken. En dat heet Twallingziel. In een dream van een nacht zeg ik in die een beetje van mij. In de liefste, mijn twallingziel. Ik voelde mij zoals een zoos. We winnen beide samen gelijk. We komen uit de Noorderfront, we zielen binnenuit. In een dream van een nacht zeg ik in die een beetje van mij. Mijn liefste, mijn twallingziel. Mijn twallingziel. Maar het wie te laat, dan kwamst te laat uit het skaat. Ik ben te fier onderwijs op een donker zwalke spaat. Nou ben ik werd door het juiste. Alleenig en verder als juiste. Want al best geen deel meer van mij. Mijn liefste, mijn twallingziel. Dus de komst is net mij en waan. Uw ziel en geen een eigen wij. Dit is wat het is, dat best het dit ik mis. Nou, dit is hem dus. De folder van Lassie Toverrock. Joen zal het heven. En ik zit aan de tafel van de man van de organisatie. Dit is je verste plakje ook, hè? Dit is ons verste vergaderplakje hier. Ja, ik dezelfde setting. Hij zit op zijnzelfde eigen plakje. Sjoerd en ik. Ja. Het is de tweede editie van Lassie Toverrock. Vliegen hier weer de allereerste. Ik ben eigenlijk wel heel benieuwd hoe het je meer bij kan binnen. Want het is op zien zacht zijn een aparte naam. Sjoerd en ik die door Sneurs boodschap in mijn plaatselijke supermarkt. En daar kwam ik Sjoerd in. Ik denk, dit is mijn kans. Dus ik ben aan het taak ik zei van, wij willen een festival organiseren en we hebben die know-how nodig. Hoe liep het dat? Maar waarom Sjoerd? Waarom ga je hem erbij hellen? Wat is zijn expertise op het merk van muziek? Ja, Sjoerd die speelde vroeger en nou nog steeds in Strawelte, wereldberoemd in Friesland. En ik als mansje hier vroeger cassettebandjes van Strawelte op een fiets door de Mavo. En dat wie mijn dwarfsgenoten, daar waren we altijd wel trots op. En nou ja, hij had letterlijk in Klinkhamer spelen en het is een man die een proto van muziek werd, denk ik. Dus ik denk, die moeten we erbij hebben. En dan heb ik nog een man die het mooie special effects had, begreep ik. We hebben in het dorp die daar heel goed mee omgaan kunnen. Dus we hebben special effects op podia. Al je leuke dingen, je het net al je verklappen. Maar hij is ook al binnen. Hij zou straks wat dingen uittesten. We weten ook niet precies wat er komt, maar hij had een tovergun mee. Een Lassie tovergun.
Nou Sjoerd, dit is hem dus, die Lassie Tovergun. De Lassie Tovergun, de primeur van het festivalseizoen 2013. En wij hebben hem als eerste. Dus ja, top. En wat is dan ding? Ik wil het eigenlijk wel even zien. Ja, mijn stouw eens opletten. Werden die maat nou? Ik heb hem nog nooit eerder gebruikt, ik weet het niet. Kunnen we dat ook met die horen muziekje? Nou, moest het maar proberen, joh. Er is techno, lokale hip-hop en dit binnen Del Toro's, hardrock uit het westen van Nederland. En ook nog een legendarische ska-tribute band uit België. Als je van meer informatie lassie toverrock.nl. Nou, bist je dus van doel om naar Lassie Toverrock te gaan, neem dan vooral die telefoon mee, want dan kist mij twitteren. We zullen het hebben over Blue June. Dit is de artiestennaam van zangeres Pien Breusma. Ze neemt op dit stuit een serie nummers op onder de titel The Roadhouse Sessions. Verslagjouwer Douwe Talma ging naar Hata en nam alle tijd om haar heen kunnen te komen. De blues is een inspiratiebron van Pien Breusma. En in de blues is het helemaal net gepast om heel hut snel overal terug hinnen te batsen. Daarom willen we tempo van de uitsturing maar eens wat omleeg gooien. Oké. Ik ben Pien Breusma, ik ben 22 jaar en ik woon in Haarlem. Ik zit op het conservatorium. Ik ben singer-songwriter. Mijn artiestennaam is Blue June. En vorig jaar stond ik in de finale van de Kleine Prijs. Ik heb meegedaan aan de 24 jaar jubileum van Friesland Pop. Tien Harmonie. Ja, en verder steen ik op het Bevrijdingsfestival het komend jaar in Lauwert. Haarlem of Friesland? Nou, Friesland is toch wel mijn basis, waar al mijn familie woont. En Haarlem studeer ik, dus ja, daar ging ik altijd heen door de week. Maar het weekend ben ik bij vrienden en om muziek te maken zien. Blue June? Ja, Blue June, daar ben ik op kom. Blues staat eigenlijk voor Blue Notes en Blues, waar ik heel erg door geïnspireerd ben. Ik heel veel luisteren heb en nog steeds. En June staat voor, ja, voor het vrolijke er weer in. Want ja, blues staat toch wel voor serieuze nummers. En June staat dan weer meer voor ja, de zomer, vrolijke. En ik ben in juni geboren. Dus daar heb ik wel echt iets moois. Dus het is een beetje de donkere en de lochtere kant. Hoe lang al? Nou, ik denk dat ik nu een jaar echt actief ben als Blue June. Ik schreeuw al wel langer. En, maar sinds een jaar heb ik nu een band. Een meisje van het conservatorium die bij mij speelt. En sinds een jaar treed ik volop op. En ja, ben ik echt actief als Blue June.
heftiger doen? Op de basisschool hier ik een juf en die speelde gitaar. Toen ik dat zeer goed dat ik direct. En ja, toen begon ik langzaam ik wat versjes te schreeuwen. En tussendoor heb ik toen nog wel orenprojecten gehad. En toen ja, ontstond langzaam toch een repertoire en kwam ik maar op de naam Blue June. En ja, zo ben ik eigenlijk tot Blue June kom. Toen ik denk een jaar of 16 was, toen zei mijn zanglerares van je moest je verdiepen in ja, de oudste muziek. Nou, dat is de blues. En ja, eerst moest ik heel erg aan wennen. Eerst vond ik het net per se leuk, maar toen ik het steeds vaker deed, ja, waardeerde ik het steeds meer. En ja, het is gewoon iets ja, wat ik steeds meer ben gaan waarderen en wat ik waarom kwam in mijn eigen muziek. En ja, ik heb heel veel lezen en heel veel zoeken en ja, daar toch ja, heel veel kennis over opdienen. En mooi om in mijn eigen muziek. Na je clip. De eerste clip is Fear for It. Het gaat over, eigenlijk is het, ja, het is een heel persoonlijk verhaal. Het gaat over dat ik, ja, dat mijn paken ziek worden. En ja, dat kon ik net goed verwoorden, dus toen heb ik er een nummer van maken. En ja, het is eigenlijk het proces wat toen met de familie droegen. En dat was voor mij een soort van verwerking van wat ik kreeg te jaren. Verwerking? Ja, op dat moment was het bij mij een soort van frustratie die ik omzette naar in een nummer. En daardoor kon ik het ja, beter verwerken. Ja, het is natuurlijk wel iets wat heel dichtbij stiet. Dus eerst zie ik heel erg moeite om het live te spelen. Maar ja, dat gaat steeds beter. Het is denk ik wel iets wat iedereen begrijpt. Want iedereen heeft wel zo'n soort situatie mooi maken. Toch het wel, ja, het toch meestal wel rekken worden, denk ik. Angst? Ja, dat is toch de angst om iemand te verliezen. En ja, dat is voor iedereen oors en dat gebeurt op een oor moment. En ja, als het op jezelf gebeurt of je maakt het zelf mooi, dan viert je even de wereld om je heen en dan is dat het belangrijkste wat er is. En ja, dan kan je wel eens wat angstig wezen door de situatie. Plannen? In maart en op 4 mei ging ik showcases doen van mijn nieuwe show. En daarna stop ik weer even mijn spelen omdat ik deze zomer mijn EP op ga nemen.
En daarna begin ik weer te spelen. Dus dan komen alle optredens weer. En hier is dan de allereerste videoclip van Blue June. Dit is Fear for It. The old man came and told us. The old man came and explained us. Brighter days have left us. We have to stay strong. Tell me what I have to know. Tell me where I have to go. Hold my hand when the days are done. Tell me how to stay strong. Wind cuts down my face. I worry things are changed now. Inescapable. Tell me what I'm doing wrong. Tell me if I can't hold on. Hold my hand when the days are done. Tell me how to stay strong. Hold my hand when days are done. Tell me how to stay strong. You found peace and you know. You found peace and you know. You found peace and we know. You found peace when you glow. Hold my hand when the days are done. Tell me how to stay strong. Er wordt nog druk schoonmaken hier in de Skalmei in Hudegriep. Staat de Sjen met het podium nog even stafzoegen worden. Is het net schoon genoeg, heel? Als het weer nodig werd, even een beurt aan hier. Oké, nou dan zullen de mensen in elk geval naar een skinpodium zien dat ze bij Lassie Toverok komen. We zullen het hebben over Noorderwien, want daar is jongeres Louise Saitova te gast. Klinkt inderdaad net echt Friesk. Deze vrouw komt uit Tsjetsjenië. Ze vlechten in 2003 uit dit land met haar man en dochterke. En ze stier Kwadlien in Noorderwien. Ik ben toen destijds gevlucht. Ja, het was oorlog in Tsjetsjenië, dus het was niet een leuke reden om hier naartoe te komen, maar het was gewoon, ja. Ik heb gewoon geluk gehad met mensen om me heen, zoals Herman Pinstra, de accordeonist. Mijn eerste stap daar naartoe was natuurlijk lied.
2010. Toen heb ik publieksprijs gewonnen met mijn eigen nummer. Zulke grote ambities heb ik ook weer niet. Ik ben gewoon muziekjuf, koordirigente tevens. En af en toe zing ik omdat ik het mooi vind. Welke clip had deze week de allermeeste stemmen gekregen en zit op nummer 1 en zorgen we tak een week weer in Clipcar Plus? De man van Lassie Toverok die witte het antwoord, want wat zit er op nummer 3? Hè? Dat is Brukenbauer, maar Shoot the Other One. Nummer 3. En wat zit er op nummer 2? Dat is Jets, my Sonny Boy. Nummer 2. Hij komt altijd weer terug. En wat is de nummer 1 van deze week? Dat is Johannes Riepma, Leven in de Rock'n'Roll. Nummer 1. Een melodie in mij. Wat ik viel, was dan van me feels. Ik ben net van stil, viel me als een ster. Laat me zweven midden in de nacht, midden op het dag. De wat is snel ze keer met mij. Toch is dat de keer, nog was meer. Voor elke nien, wat leeuws ging ik mijn dak vertij. Oh, wat ik viel, was toch van me feels. Ik ben net van stil, viel me als een ster. Laat me zweven midden in de nacht, midden op het dag. De wat is stel ze keer met mij. Toch is dat de keer. En dit wie helemaal weer. Kies deze week stemmen op de volgende videoclips. Blue June, My Fear For It. I worry things are changed now. De Kast, My Twallingziel. Ik ben te veel onderwijs. En Johannes Riepma, My Libben in de Rock'n'Roll. Viel me als een ster.
In de eerstvolgende aflevering van Clipcar Plus sjuggen wij in Amsterdam. Daar wen het de ex-jonger van de band The X, Zea. Hij zongt in het Fries, knoot zijn mem verstoorn is. We hebben ook de nieuwste videoclip van Iris Kroes. En in Noorderwien zit de ska-band The Sketchers. Ik zou ze heel graag om het sneu. Hoi!